In Drachten zette Joert de slotparade van de Elfwegentocht uiteen. Honderden mensen reizigen fossielvrij naar Ljouwert. Nadat André Kuipers vlaggen hier, kon de parade van start gaan. Bedankt, tot ziens, succes! Ik ben verbaasd over de hoeveelheid verschillende voertuigen, verschillende merken, maar ook vrachtwagens, motoren. Erg leuk. En, maar ook ja, blauwe diesel. Allemaal hele goede manieren om je te verplaatsen. En aparte voertuigen. De Woordwaai tussen Nijengeer en Ljouwert wie speciaal voor de dwarseme optocht een grutpad van de dag afsletten. Ja, we gaan met onze Forza 8, de waterstofracewagen, gaan wij deze parade leiden. En dan gaan we laten zien dat met waterstof dat al de toekomst is. Dat al een echte fossiele brandstof, een duurzame brandstof is die ook nu al beschikbaar is. Dus dan laten we eigenlijk de snelheid zien. Het waren net alleen nog auto's die het meedienen om de fossielvrije parade. Waarom is het zo belangrijk? Nou, het is belangrijk om op die manier een stap te zetten dat er een soort bewustwording komt dat het anders moet en ook anders kan. En met deze 2 weken laten we zien dat het eigenlijk ook een aantal dingen best wel simpel te doen zijn. Door op een andere manier na te denken over je vervoer kan je best hele leuke stappen zetten zonder dat het meteen heel ingrijpend hoeft te zijn. En dit is precies waar we het voor doen, hè? Aandacht. Want het moet gewoon heel interessant wezen om dit te doen en te wonen, om hierbij te wezen. Dat is het idee achter die Elfwegentocht. Bij de Elfstedenhal in Ljouwert weer de eind van de parade.